je gauw naar dit verhaal. Een ein op besite. Tomke, Romke, ik keer de tuin in. Even wat jet bij een helje. Lekker voor op een bal haast. Oké, her. Tomke en Romke binnen in een huis. Ze sjoggen een filmpje van een olifant op een iPad. Cornelia giet hastig naar boetenta. Maar ze lieten achterdoor iepen steen. Het filmpje is niet. Die weer leuk, hè, Romke? Ja! Tomke leidt de iPad op de tafel. In Ian jet er wat. Trippel, trippel, trippel. Wat is dat? Ja, stoot dat ik, Romke. Het komt bij de achterdoorwaai. Misschien komt er wel een olifant erdoor terug. Nou, doe net zo raar, Romke. Zullen we even zien wat het is? Maar dat hoeft al niet meer. Trippel, trippel, trippel. De kuiert zomaar een witte ein de keuken in. Oh, een ein. Hey, hoi, ein. Kom zo hier op visite. Waar komt dat best nou bij? Zeker uit de fever in het parkje. Cornelia komt de keuken in. Wat hebben we hier? Een hein. Nou, zulke bezitten had ik nog nooit in een huis hoor. Maak ik hem een stukje ballen aan? Ja, toe Cornelia, dat vindt hij vast heel lekker. Nou, vooruit maar. Tomke helpt het balen uit de kast. Hap, tot de snaffel. Op is de balen. De ein kuiert wat in de keuken om. Tomke vindt het prachtig. Ja, doe maar. Oh. Ja. Na je skofke gaat de ein bij naar boetenta. Dag, Eintje. Dag. Komst morgen weer? Ja. Dat vind ik heel gezellig. Dat doet van mij net, hè? Zo'n beestje heeft in de fever. Nou, haast schiet er hier op een vlier. Romke. De orendaai stiert de witte ein weer voor de achterdoor. Hij is er weer. Tomke is blied. Ja, de ein is er weer, Cornelia. Kom maar gauw, Eintje. Kom maar. Oh, wat bist toe een aardig beestje. Wat gezellig dat je weer op visite komst. Zal ik in mijn koekje aan, Cornelia? Ja, dat is goed. Dat vindt er vast heel lekker. Wat een gedoog om zo'n stom wetterbeest. Ik wil een koekje, maar die krijg ik net vanzelfs. Romke vindt het net leuk dat Tomke de ein zo leer vindt. Nee. Hey. En hem lekkere hapjes jouwt. Stom beest. De ein eet de koekrommels op en skarrelt het weer wat om. Dan gaat hij naar boetenta. Goedemorgen, Ein. Ik ben wel thuis, hè? En ik let er door dan wel een eindje iepen staan. Dan kan je er weer inkomen. En dan krijg je weer een koekje. Geef ik wel watje. De dooriepen litten? Koekjes? Het mag niet gekker worden. En watje? Maar die stomme Ein. Tomke wil niet eerst meer met mij watje. Oh, die Ein moet voort. En gauw ik. De orendaais wachtte Tomke weer op de witte ein. Hij zette achterdoor een beetje iepen. Sa. Hij leidt stukjes ballen Ja. en koekjes op een pansje kleer. En nou kan mijn vrienden Ein maar bij jou komen. Maar dat wil Romke net. Nee. Hij doet stiekem de achterdoor dicht. En eet gauw de ballen en de koekjekrommels op. Sa. Nou kan dat ene best net meer op visite komen. En koekjes eten. Sa. En ik kan Tomke echt niet meer maar een watje. Goed dier, Romke. Tomke shot even letter om het hoekje om te zien of zijn vriendje er al is. Hé? De achterdoor is weer dicht. Dat is nuver. Cornelia komt er ook omrennen. De ballen en de koekjes van de Ein binnenvoort. Huh? Hoe kan dat nou? Hast du dat hier, Romke?
Ik zie krommels op die snuit. Oh, dat is net aardig van mij. Wie ik maar een ein, dan krieg ik echt lekkere hapjes. En wordt Tomke wol mij mijn boertje. En vinden mij net lief meer. Huh? Nee, ik ben je net welkom meer. Ik geef wel voort. Maar Romke, Maar Romke jet het al net meer. Hij had zo'n verdriet. Hij rent naar de vijver daar. In de vijver zwemt de witte ein. En die had een vriendje. Een ein met een groene kop en rode pootjes. Cornelia en Tomke ben ongereisd. Ze rennen gauw efter Romke aan. Romke, Oh, gelukkig. Ik zie Romke al. Daar bij de vijver. Romke. Romke, waarom is het voort? Die ein is nou die vriendje, Tomke. Toen viest mij net lief meer. Oh, Romke. Ik had toch maar één lief hoenenvriendje. En dat bist ook. Oh, ja? Ja, een ein. Dat is toch geen hoentje? Oh, Maar wat doen we nou met dat eindje? oh, die komt vers net weer. Hij had een vriendje. Zie maar. Let hem daar bij mijn boertje. Oh, Romke. Maar waar staan daar de orenduis voor de deur? De witte ein. Maar zijn vriendje. Maar dat vindt Romke net niet slim. Want hij is om een stomke zijn liefste hoenenvriendje. Oh. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.